Er komt een nieuw onderzoek naar het gebruik van bestrijdingsmiddels in de Lelytielt. Dat heeft de Gezondheidsraad bekendmaken. In Oudemarre moet die hokkendags onrest naar het gif van de Lelyvelden het dorp instoot weer. In de politiek gaan dus stemmen op om het gebruiken van een bepaald gif helemaal te verbieden. Safir wil de Gezondheidsraad in zijn advies eerst nog net gaan. De Cisterciënzer Monsen van Diepenveen willen mogelijk naar Schiermonnikoog verhuizen. De abdij in Oeriesel is vissen te grut voor het zien Monsen die daar nou nog wijnen. Schiermonnikoog is verneemd naar deze Monse wadder. Skier verwijst naar de grieze Monse die ze droegen. Op Schiermonnikoog heeft de groep verskaterplakken op het eeg om een nieuwe gemeenschap op te bouwen. De winteropvang van Zien gaat jong weer riepen. Zowel in Ljouwert als in Snits kan het dakleers een derde nacht erop brengen. In Ljouwert binnen op dit stuit ongeveer 3 boetensliepers uit een rondgang door interventiemaaierwerkers leert. Het is de eerste keer dit seizoen dat de winteropvang hiepen gaat. Joen en vannacht matige frost rond -8 en er kan plaatselijk wat lichte sneeuw vallen. Morgen volop winter, geregeld zinnen, een matige eerste wind en het vriest 1 tot 3 graden.